binnen dit jaar al 24 mensen omkwamen in het Friese verkeer. Het tal slachtoffers komt daarmee nou in een heger uit als het totaaltal dierlijke slachtoffers hield 2014. De 24e wie een snitser het juiste medium met leven kwam bij een ongeluk op een Oudstudiek. Snel een verongelukkige man van 92 in de Triemen, dat de machineauto op een kop in de sleer trekken. In Friesland wordt te volle praat over de aanpak van krimp, maar concreet gebeurt er amper wat. Dat scheelt de Noordelijke Rekenkamer. Die heeft onderzocht wat Friesland krijgt docht in de ontvolking. Bleek toch dat er een plotte plan binnen, de doelen binnen alleen nog vaag. De volg is dat geen een van de Blutse partijen elkaar aanspreken kan op het uitblouwen van resultaat. Het college van Deputaire Staten van Friesland heeft vanmorgen een moaarsbrugje gehouden in Den Haag, maar de colleges van Greensland en Drenthe. Het is voor het eerst dat de drie colleges machinaal om tafel zitten. Ik Noordelijke Kamerleden scoden aan. Friesland is 2 jaar begonnen met het moaarsbrugje, doet de provincie een eigen ambassade hier in Den Haag. Joen eerst droeg, let er vannacht weer meer buien. De zuideerste wind is zwak of matig. Morgen ruim wetter, 18 graden en een matige ontkräftige zuideerste wind.